hartstikke fijn dat jullie er allemaal zijn. Vandaag is de derde les van taal en poëzie. We merkten vorige week dat sommige kinderen het wel spannend vonden om te gaan schrijven. Ik schrijf gedichten voor mijn werk. Mijn naam is Daan van Engelen en ik ben jaarcoördinator voor IMC Weekendschool in Amsterdam Zuidoost. Het is een mooie en gevarieerde baan waarbij de lessen op zondag natuurlijk centraal staan. Ik vind meester Daan een hele lieve meester, omdat hij nooit boos wordt en altijd aardig is en hij helpt je met alles. Maar mijn week eindigt en begint weer op maandag. Afronden, evaluatie schrijven, nabellen. Okay. Als jaarcoördinator ben je aanspreekpunt voor alle partijen die betrokken zijn met de zondag. Okay. Denk aan de invulling van het lesprogramma en natuurlijk het contact met de gastdocenten en begeleiders. Ik geef het best wel vaak, geef ik lessen. En vooraf heb je dan altijd heel goed contact met de jaarcoördinatoren over wat precies de bedoeling is. Dus wat je een beetje kan verwachten, hoe groot de groepen zijn. Maar dat is altijd heel fijn vooraf. Was heel leuk. Mooi. Iemand zei zelfs, ik heb een nieuwe hobby. Daarnaast heb ik ook een goede en intensieve band met de leerlingen en hun ouders. Hey, ik vroeg me af waar Hassan is vandaag. En ik steek ook veel tijd in contact met leerlingen die extra begeleiding nodig hebben. Mag ik hem even spreken anders? Hij helpt iedereen met elkaar die een probleem. Meester Daan helpt heel goed met ruzies oplossen. Dat gaat allemaal in nauw overleg met conceptbegeleiders. Met welk vak was het dan? Daarnaast ben ik als jaarcoördinator ook verantwoordelijk voor zaken als fondsenwerving, PR en communicatie en de HR-zaken van de lokale vestiging. De lessen op zondag vergen best wat voorbereidingstijd. Zoals inkopen doen, nog een belafspraak met een gastdocent of een afspraak met een organisatie die betrokken gaat zijn bij een aankomend vak. Jullie hebben ook opgetreden, hè? Allemaal voor de klas. Ik kan ontzettend veel creativiteit kwijt in dit werk. Ik vind het leuk om met jongeren in gesprek te gaan en ze te coachen in dingen die ze niet op school leren, zodat zij uiteindelijk zelfstandig en gemotiveerd hun plek in de samenleving kunnen innemen.